basis zijn ze wel hetzelfde als gewone verkeerslochten. Dus ze regelen via de drukknoppen voor fietsers en voetgangers en de vakken, zeg maar de lussen in de wegdekking voor de auto's. Zorgen ze het verkeer, maar daar bovenop zorgen ze toch apps. Zorgen ze waar het verkeer is en wat voor verkeer is en hoe vol het is. Dus ze kunnen krijgen even wat jadder het verkeer zijn en meer gedetailleerd zijn wat voor verkeer het is. Fietsers moeten dan wel de app Schwung op haar telefoon zetten. Wist u van het bestaan van een app dat het vaker gereden wordt? Nee. De nieuwe app, waar moet ik dat even zien? Oh, sick. Ja, dat is cool. Ik wacht meestal gewoon. Nee, daar weet ik helemaal niks van, joh. Nee, absoluut niet. Wist van plan om die nou te installeren, als dit wist? Denk het wel, zo handig. Ben ik wel wat sneller. Voor automobilisten werk je de verkeerslichten ook mooi bestaande apps als Onderweg en Flitsmeister. Helptjesten hebben we dan weer een oren-app nodig, zodat ik zij erom te krijgen kunnen. Als zij dan mooi blauw zwaailicht en sirene rieden, dan weet het verkeerslicht van waar de hulpdienst waar komt. En die zet dan het verkeer op de conflicterende richtingen op reed. En waar de ambulance of de brandweer straks waar komt, die kant wordt dan op green zetten. En zo kunnen de hulpdiensten kunnen dan daarmee veiliger terug het verkeerslicht in. Troch het verkeer beter terugrijden te litten, moet de uitstoot aannemen.